Bij het tankstation. Goedendag. Goedendag, hoe kan ik u helpen? Ik wil graag tanken. Is het een huurauto? Ja, het is een huurauto. Tankt u benzine of diesel? Ik tank benzine. Wilt u de tank volmaken? Ja, ik wil de tank vol. Dan kunt u nu tanken. Dank u. Het is mijn eerste keer in Nederland. Moet u vandaag nog ver rijden? Ja, ik rijd nog ongeveer 2 uur. Bent u op vakantie in Nederland? Ja, ik ben hier op vakantie. Heeft u familie in Nederland? Ja, mijn broer woont in Utrecht. De tank is nu bijna vol. Goed, dan stop ik zo. U kunt daarna bij mij betalen. Ja, ik ga zo betalen. Betaalt u contant of met PIN? Ik betaal met PIN. Heeft u een bon nodig? Ja, ik heb een bon nodig. Wilt u ook lucht voor de banden? Nee, de banden zijn goed. Reist u alleen? Ja, ik reis alleen. Hoe vindt u het autorijden hier? Ik vind autorijden hier erg fijn. Ik wens u een goede reis verder. Dank u voor uw hulp. Graag gedaan. Tot ziens. Tot ziens. Bij de McDrive. Goedemiddag. Goedemiddag, welkom bij de McDrive. Ik wil graag een cheeseburger bestellen. Wilt u friet erbij? Ja, graag, met friet. Wat wilt u drinken? Ik neem een cola. Wilt u nog iets erbij? Ja, een klein ijsje alstublieft. Wilt u saus bij de friet? Ja, graag, ketchup. Eet u hier of neemt u het mee? Om mee te nemen. Graag. Dat is 10 à 50 euro. Ik betaal met PIN. Rijdt u alstublieft naar het eerste raam. Ja, ik rijd door. Mag ik uw pas? Alstublieft. De betaling is gelukt. Dank u. Rijdt u door naar het tweede raam. Oké. Hier is uw cheeseburger, de friet en de cola. Hartelijk dank. En hier is ook uw ijsje. Perfect, dank u wel. Nog een fijne dag. Dank u, tot ziens. Tot ziens. Politiecontrole. Goedemiddag. Algemene verkeerscontrole. Ik ben van de politie. Spreekt u Nederlands? Ja, ik spreek een beetje Nederlands. Dat is goed. Dan kunnen we Nederlandse spreken. Zet de motor alstublieft uit. Ja, een moment alstublieft. Dank u. Laat mij uw rijbewijs en kentekenbewijs zien. Hier is mijn rijbewijs en hier is het kentekenbewijs. Hartelijk dank. Waar komt u vandaan? Ik kom uit Italië. Uit welke stad komt u? Ik kom uit Milaan. Waar rijdt u naartoe? Ik rijd naar Amsterdam. Rijdt u direct naar Amsterdam of stopt u onderweg? Ik stop nog even onderweg. Dat is goed. Pauzes zijn belangrijk. Wat is de reden van uw reis? Ik bezoek mijn familie. Hoe lang blijft u in Amsterdam? Ik blijf een week. Is de auto van u? Nee, de auto is niet van mij. Is het een huurauto? Ja, ik heb de auto gehuurd. Heeft u het huurcontract bij u? Ja, hier is het huurcontract. Dank u. Heeft u de verzekering bij u? Ja, hier is de verzekering. Heel goed. Heeft u vandaag alcohol gedronken? Nee, ik heb geen alcohol gedronken. Heeft u medicijnen genomen? Nee, geen medicijnen. Bent u alleen onderweg? Ja, ik ben alleen. Heeft u bagage in de auto? Ja, ik heb een koffer en een tas. Heeft u gevaarlijke voorwerpen in de auto? Nee, geen gevaarlijke voorwerpen. Weet u hoe snel men hier mag rijden? Ja, men mag hier 100 kilometer per uur rijden. Dat klopt. Uw snelheid was in orde. Dat is fijn om te horen. Heeft u problemen met de auto gemerkt? Nee, alles is in orde. Werken de lichten en de knipperlichten? Ja, alles werkt. Heel goed.
Dan is alles in orde. Hartelijk dank. Hier zijn uw papieren terug. Dank u wel. U kunt nu doorrijden. Dank u. Tot ziens. Tot ziens en goede reis. Lekke band. Oh nee, mijn band is lek. Goedemiddag. Alles goed met u? Goedemiddag. Nee, helaas niet. Wat is er gebeurd? Mijn band is lek en ik weet niet wat ik moet doen. Ik begrijp het. Heeft u hulp nodig? Ja, graag. Ik weet niet hoe ik een band vervang. Geen probleem, ik kan u helpen. Heel erg bedankt. Ik ben een beetje nerveus. Dat is normaal. Blijf rustig. Staat de auto veilig? Ja, ik heb de auto aan de kant gezet. Heel goed. Heeft u de alarmlichten aan? Ja, de alarmlichten branden. Perfect. Laten we nu samen kijken. De auto is een huurauto. Oké. Dan kijken we eerst in de kofferbak. Ja, een moment alstublieft. Hier is een reserveband. Heel goed. Heeft u ook een krik? Ja, de krik ligt hier. En heeft u gereedschap voor de bouten? Ja, het gereedschap ligt ook in de kofferbak. Perfect. Dan kunnen we beginnen. Moet ik iets doen? Nee, u kunt rustig toekijken. Goed, dank u. Eerst maak ik de bouten los. Aha, ik begrijp het. Nu til ik de auto op met de krik. Dat ziet er zwaar uit. Ja, maar het gaat. U werkt heel snel. Ik heb wat ervaring. Hoe lang duurt het nog? Nog maar een paar minuten. Goed, ik ben blij dat u er bent. Zo, nu haal ik de oude band eraf. De band is echt kapot. Ja, daarmee kunt u niet verder rijden. Nu gaat de reserveband erop. Is het snel klaar? Ja, we zijn zo klaar. Nu draai ik de bouten vast. Dank u dat u alles uitlegt. Graag gedaan. Zo, de band zit vast. Heel erg bedankt voor uw hulp. Geen probleem. Kan ik nu verder rijden? Ja, u kunt verder rijden. Moet ik langzaam rijden? Ja, rijdt u alstublieft voorzichtig. Hoe snel mag ik rijden? Niet sneller dan 80 kilometer per uur. Moet ik snel een garage bezoeken? Ja, dat is heel belangrijk. Dan doe ik dat meteen. Dat is een goed besluit. Ik ben erg opgelucht. Dat hoor ik graag. Dank u nogmaals. Graag gedaan. Tot ziens. Tot ziens en goede reis. Bij de grens. Goedendag, grenscontrole. Goedendag. Waarheen gaat u? Ik ga naar Utrecht. Mag ik alstublieft uw paspoort zien? Ja, hier is mijn paspoort. Reist u alleen? Ja, ik reis alleen. Wat is het doel van uw reis? Ik ga op vakantie. Heeft u bagage in de auto? Ja, ik heb 2 tassen in de kofferbak. Heeft u alcohol bij zich? Nee, ik heb geen alcohol bij me. Rookt u? Nee, ik rook niet. Heeft u sigaretten in de auto? Nee, ik heb geen sigaretten in de auto. Gebruikt u drugs? Nee, ik gebruik geen drugs. Heeft u verboden stoffen bij zich? Nee, ik heb niets verboden bij me. Heeft u medicijnen bij zich? Ja, ik heb medicijnen bij me. Zijn de medicijnen voor eigen gebruik? Ja, de medicijnen zijn voor mij. Heeft u veel contant geld bij zich? Nee, ik heb niet veel contant geld bij me. Kunt u alstublieft de kofferbak openen? Ja, een moment alstublieft. Dank u, alles is in orde. Dat is fijn. U kunt nu verder rijden. Dank u wel. Goede reis. Tot ziens. Tot ziens. Auto blokkeert de uitrit. Sorry, is die auto van u? Ja, dat is mijn auto. Uw auto blokkeert mijn uitrit. Oh, dat spijt me. Ik kan u niet weg. Geen probleem, ik zet de auto meteen weg. Dank u, ik heb haast. Ik had het niet gezien. De inrit is hier erg smal. Ik ben hier voor het eerst.
Dat begrijp ik. Een moment, ik pak snel mijn sleutels. Ja, graag. Zo, ik heb de sleutels. Goed, ik wacht. Dank u voor uw geduld. Geen probleem. Ik start nu de motor. Dan kan ik zo weg. Sorry voor het ongemak. Dat gebeurt wel eens. Ik parkeer mijn auto even verder. Dank u, de uitrit is vrij. Goede reis. Dank u, nog een fijne dag. Volgende keer let ik beter op. Dat is goed. Tot ziens. Tot ziens. In de file. Goedendag. Weet u waarom hier file is? Goedendag, er was verderop een ongeluk. Waren er gewonden bij het ongeluk? Nee, gelukkig raakte niemand gewond. Hoe lang duurt de file nog ongeveer? De file duurt waarschijnlijk nog 20 minuten. Is er een rijstrook dicht? Ja, 1 rijstrook is nu dicht. Kan ik een omleiding nemen? Ja, bij de volgende afrit is een omleiding. Is de omleiding goed aangegeven? Ja, de omleiding staat duidelijk aangegeven. Gaat het daar sneller? Ja, daar gaat het meestal sneller. Staat het verkeer hier helemaal stil? Nee, het verkeer rijdt langzaam. Is er al een takelwagen ter plekke? Ja, de takelwagen is al onderweg. Wordt de weg snel weer vrijgegeven? Ja, de weg gaat zo weer open. Heel erg bedankt voor de informatie. Graag gedaan. Dan rijd ik voorzichtig verder. Rij alsjeblieft langzaam en let goed op. Ja, dat doe ik. Goede reis. Tot ziens. Tot ziens. Liften. Bedankt dat ik mee kan rijden. Geen probleem, ik help graag. Dat is erg vriendelijk van je. Waar wil je naartoe? Ik wil naar het station. Naar welk station precies? Naar het Centraal Station graag. Dat komt goed uit. Ik rijd daar langs. Dat maakt me blij. Stap maar in. Dank je wel. Heb je tot nu toe een fijne dag? Ja, de dag is tot nu toe goed. Ik ben Lotte. Aangenaam, ik ben Marcus. Ben je op reis? Ja, ik reis nu door Nederland. Kom je uit een andere stad? Nee, ik woon in Utrecht. Welke stad precies? Ik kom uit Utrecht. Dat is een mooie stad. Ja, ze is heel levendig. Hoe lang blijf je nog reizen? Ik reis nog 2 weken. Reis je alleen? Ja, ik reis alleen. Is dat soms vermoeiend? Soms, maar het is ook spannend. Heb je vandaag nog een plan? Ja, ik zoek nog een slaapplaats voor vannacht. Bij het station vind je veel informatie. Bedankt voor de tip. Er is daar ook een VVV-kantoor. Goed om te weten. Is dit je eerste lift? Nee, ik heb al ervaring. Lift je vaak? Ja, vooral tijdens reizen. Voel je je dan veilig? Ja, ik heb tot nu toe goede ervaringen. Dat hoor ik graag. Ik ben altijd voorzichtig. Dat is belangrijk. Het verkeer is vandaag rustig. Ja, we schieten lekker op. Normaal is hier meer verkeer. Dan hebben we geluk. Rijd je vaak auto? Nee, niet zo vaak. Ik rijd bijna elke dag. Dan ken je de route goed. Ja, ik rij hier vaak langs. We zijn zo bij het station. Dat ging echt heel snel. Daar vooraan zie je het gebouw al. Ja, ik zie het. Ik stop hier even. Perfect, dank je. Ik wens je een goede reis verder. Bedankt voor de lift en het gesprek. Graag gedaan. Misschien zien we elkaar nog. Ja, misschien. Tot ziens. Tot ziens en het beste. In de parkeergarage. Sorry, weet u waar ik hier kan parkeren? Ja, op de 2e etage zijn nog plekken vrij. Dank u, ik zoek al een tijdje. Vandaag is het druk in de garage. Moet ik een parkeerkaart trekken? Ja, trek een kaart bij de slagboom. Waar betaal ik later de kaart? U kunt bij de automaat betalen. Kan ik met PIN betalen? Ja,
PIN en contant zijn mogelijk. Hoe lang is de garage open? De garage is dag en nacht open. Waar vind ik de lift? De lift is links naast de trap. Is de garage veilig? Ja, er zijn camera's en personeel. Wat kost 1 uur parkeren? Een uur kost €3. Is er een uitgang naar de binnenstad? Ja, de uitgang is op de begane grond. Bedankt voor de informatie. Graag gedaan. Dan ga ik nu parkeren. Goede rit en veel plezier in de stad. Hartelijk dank. Tot ziens. Tot ziens. Bij de autoverhuur. Goedendag, ik wil de huurauto inleveren. Goedendag, welkom terug. Bent u in Amsterdam aangekomen? Ja, ik ben net aangekomen. Had u een goede rit? Ja, de rit was goed. Dat is fijn. Heeft u de auto volgetankt? Ja, ik heb volgetankt. Heeft u het tankbonnetje bij zich? Ja, hier is het bonnetje. Dank u. Waren er problemen met de auto onderweg? Nee, er waren geen problemen. Waren er waarschuwingen op het display? Nee, geen waarschuwingen. Heeft u de auto schoon teruggebracht? Ja, de auto is schoon. Heel goed. Hoeveel kilometer heeft u gereden? Ik heb ongeveer 500 kilometer gereden. Dat is prima. Heeft u het parkeerticket bij zich? Ja, hier is het ticket. Dank u. Heeft u alle sleutels bij zich? Ja, ik heb alle sleutels. Ook de reservesleutel? Ja, ook de reservesleutel. Perfect. Zijn er nieuwe schadeplekken? Nee, er is geen nieuwe schade. Goed. Ik kijk de auto even na. Ja, geen probleem. De banden zijn in orde. De ramen zijn schoon. Ik zie geen nieuwe schade. Dat is goed. Alles is in orde. Daar ben ik blij mee. Wilt u de factuur per e-mail? Ja, graag per e-mail. Is het e-mailadres nog actueel? Ja, het is nog actueel. Goed. Wilt u een print als kopie? Nee, de e-mail is genoeg. In orde. Dan is de inlevering klaar. Hartelijk dank voor uw hulp. Graag gedaan. Was u tevreden met de auto? Ja, ik was erg tevreden. Dat horen wij graag. Dan neem ik afscheid. Welkom in Amsterdam en een fijn verblijf. Dank u wel. Tot ziens. Tot ziens.